Faide. Mijn naam is Ilva en dit is Pangtori. Vandaag gaan we kijken naar de antwoorden van onze allereerste dictee. Heb je meegedaan? Kijk, dat is de spirit. Maar als je het misschien een beetje moeilijk vond, dat is oké. Laten we eens kijken naar de antwoorden van deze zinnen. De eerste zin was: Mi abi 322 tifi of tanda. Dus het was goed als je het woord tifi of tanda hebt gebruikt. Zin 2. Heb je geen andere mes? You know ap wantra nefi. Zin 3. Waar kom jij vandaan? Peyu mopokong. En de laatste zin. Mijn moeder zet mascara voor haar wimper. Mima e pot mascara na in aiwiwiri of aiwiri. Had je ze allemaal goed? Of had je er een paar goed? Laat me weten hier in de comments of je dit een leuke oefening vond en dit vaker zou willen doen. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.